het verhaal van Mohamed El-Bashiri, de Belgische metrobestuurder die zijn vrouw Lubna verloor bij de aanslagen in 2016 in Brussel en in al zijn verdriet om haar opriep tot medemenselijkheid en wederzijdse tolerantie, komt volgend jaar op het Nederlandse toneel. Mohamed Azza speelt Mohamed. Het stuk is gebaseerd op het boek Een Jihad van Liefde, waarin David van Redbroek El-Bashiri's verhaal optekende. Het boek verscheen in 4 talen en is al meer dan 100.000 keer verkocht. El-Bashiri werd afgelopen maandag nog geëerd met de Constanze Konzilprijs, een Duitse prijs voor mensen die bijdragen aan een tolerant Europa. Jihad van Liefde wordt een rauwe, muzikale en inspirerende voorstelling over een gewone man die, getroffen door het noodlot, zichzelf tot een haast bovenmenselijke gedachte dwingt, meldt zijn theaterpartners namens de initiatiefnemers. R.N.B. Michael doet de regie van de productie. De première is op 1 maart in de Meervaart in Amsterdam.